Binnen Reitsma van Blijen is voorzitter van boerenorganisatie LTO Noord in Verwedderdiel en Jouterdiel, maar ook zelfs een van de boeren maar Boetendijk Sloan. Bedoeld van zijn tweede tak, het houden van zijn 200 skiep. Maar hij en het tiental orenboeren maakt zich haar grote zorgen. De tendens van het Boetendijk Sloan is, hield dit meer ruimte voor de natuur, hield dit minder ruimte voor de boeren. Dit is een gebied wat toch uw pakers ontwikkeld is. Toch een stukje landaanwinning te doen. Nou, er is ooit alles besloten om dat net weer in te polderen. En we staan nu voor een moment dat we zeggen van, nou, die beperking die er al binnen, dat hoeft net meer. Nieuwe Natura 2000 regels, verordeningen in het gemeentelijk bestemmingsplan, natuurplan van het Frieske G en het Waterschip en nu weer een nieuwe beheersverordening voor de Waardzee en de Noordzee. Zonder er erg in te hebben, ging de gemeente van Verwedderdiel daar kwartelijk mee akkoord. Wij hebben net goed op je stijlpost, daar ben ik eerlijk in. En dat geldt ook voor de agrariërs. Volgens de ambtenarij, wie je mooi alles dutsen. En dat blijkt nu, naar uw inzicht, net helemaal het geval te wezen. Nadat de boeren alarm sloegen, bezocht de gemeente hier de nieuwe behind de regels voor de Boetendijkse boeren juist er jong weer om te draaien. Maar dat is nog net zo makkelijk, zou toch blikken. Ik ben bang dat het op provinciaal niveau al regel is. Dus echt een heel soort vertrouwen dat de wethouder het helemaal weer omdraaien kan, heb ik net. De wethouder hier misschien je wil wat meer huiswerkinformatie kennen. Die had het misschien wel onderschat. En is eigenlijk een beetje rondfluiten door de gemeente hier. Zo kun je het wel stellen. Als het Boetendijk Sloan nog meer als nou verloren wordt in natuur, had dat grote consequenties, zo zeggen de boeren. Premies, fosfaatruchten en taslagen vervallen of gaan omleeg. Al zucht ik de LTO-voorzitter wel dat de ontjouwing van meer natuur en minder boeren uiteindelijk net te keren is. Het jouwt wel een stukje verlies van inkomen. Weet ik net niet wat er een compensatie voor vinden kan. Wethouder Heijma van Verwedderdiel wil net voor de camera reageren.